De voetbalvelden van voetbalvereniging FC Serhuisterveen zoenen verpleegd worden. Na de rietsgekomsten van de gemeente Achterspelen te jongen liep het die verplaatsing van de baan. Maar voorzitter Jan Lammers van FC Serhuisterveen houdt hoop op een oren uitkomst. Ik vind het wordt de stekker uitloeken wel heel veel gaan, want dat zo weten dat helemaal gebeurd is. Want en dat wordt ik net met zoveel woorden in de brief zet die we van de wethouder kregen het. Vooralsnog is van mij nog wel een punt, zolang je praten kennen en beloven, dan mag ik tot oplossing komen kennen. Sowieso moet er wat gebeuren, want als we zo teruggroeien zoals dit hier, ja, dan zou ik het weer in. De bewoners onder de Vierhuisterweg in Serhuisterveen, daar de voetbalvelden in het plan komen moesten, ben juist blij dat het er voor eerst net van lieken te komen. Nou, dan komt er sowieso 1000 auto's per dag meer dan. En je bent al 4000 per dag op een zaterdag. Dan zou het 6000 voertuigen worden. Dan elke minuut heb je 2 auto's. En dan moet je bijna oversteken. Dat kent dan nog niet. Het is hier al zo druk. En ik kon zeggen, ongelukken hebben we genoeg. Wie heb je genoeg op deze wei honden, hoef ik geen meer bij. De vlagger kan ik net uitzetten, want ik kan net boven komen op het heden, maar als hij eruit kan. Binnen de voetbalvereniging klinken verschillende meningen over de situatie. Een aantal leden staan efter een eventuele verplaatsing. Maar echt blijven waar men nou zit, is nevens oren geen punt. Die zeggen van ja goed, dat wordt wel een heel duur plaatsje. Laten we je blauw. En laten ze dan jammer wat doen. Zo, als je geen 4 films krijgen kennen, dan kan je bij gelijk denken om een 4 film waarvan te wat kunst. Ik neem maar zitstretje. Dus, maar dat zijn al je dingen die mij uitwerken. Maar ik blijf bij het punt, het is de gemeente die het kunstgasveld verkepert onder AFEC. En daar wie nou mee in een probleem komen.